Hallo. Hallo. Op is een bellen? Ja. Mogen we je even storen? Is de geslaagde octo's? Ja, de eerste, ja. Roy dus? Ja. Kent ze hem even roepen? Ja? Kijk, toch goed dat we van tevoren al even op het bordje gekeken hadden neven de deur. Daar hebben we Roel. En dan hebben we nog een Roy en een Mout. En Roy is dus degene die geslaagd is. Er hangt een rugzak en een vlag uit. Dat wordt niet in beeld. Nee, maar de auto die Roy misschien wel gekregen heeft voor zijn examen. Hey! Daar is ze. Ja. Roy, Ja, proficiat. dank je. Van harte. Ben je helemaal wakker? Ja. Ja? Want heb je al een examenfeest gehad? Of? Nee, dat is vanavond. Ah. Wanneer heb je gisteren gehuurd dat ze geslaagd wordt? Ja, gisteren. Was het spannend? Ja, nog wel een beetje. Ja? Ja. Want waar hing het zich een beetje om? Ah, gewoon meer omdat ik vorig jaar gezakt was. Oh, dus dit was die laatste kans? Ah, eigenlijk wel. Ja, want ik ken opleidingen. Dan moet ze dan 2 keer examen doen. En als ze het de tweede keer niet halen... Ja, dat niet, maar dan was ik wel een andere school gaan zoeken. Ja, dat bedoel ik. Ja. Oeh. Heb ze ook de cijferlijst al gekregen? Ja, Of, ja? gisteren moeten ophalen. En? Wel prima. Wel prima. Ah, 2 zessen. En de rest hoger? Ja, de rest heb ik al vorig jaar gedaan. Ah, oké. Ja. Oh man. Beschrijf even het moment dat dat telefoontje binnenkwam. Ja, die belde mij als eerste. Dus ik dacht eerst dat het niet echt groot was. Ja, maar meestal bellen ze eerst de mensen die gezakt zien, toch? Ja, vorig jaar wel. Dus Oh, wat een rotstreek. En toen, dus ze zei, wie heet dat dan? Ik ben dat vergeten, voor mij is dat al 35 jaar of langer geleden. die bellen gewoon en dan... eigenlijk was het vrij snel van... ja, dat ik gewoon geslaagd was. Oké. En dan reageert ze richting die mensen rustig? Of, Ja, ik was wel rustig. En Ik dan had het nog? wel een beetje verwacht. Oké. Zoten er ook mensen om die heren in de woonkamer? Of, Nee, papa was boven en de rest was niet thuis. Oké. Nou, nogmaals proficiat. Proficiat ook met die cadeau. Wat er op de oprit staat. Dan moet ik even kijken dan. Ja, kijk even. Hij is hem altijd al een keer in het gries willen hebben. De cabrio. Of is dat niet een eindexamen cadeau? Nee, dat niet. Oh, Dat niet. waar rijdt er dan in? Ja, is gewoon van pap. Maar hij is al een rijbewijs. Nee, Oh, nee. Wie al best ze? 18. 18. Best ze wel bezig al? Nee, dat nog niet. Want? Ja, net zo, het geld er niet voor. Oké. Al pap zegt van als ze rijbewijs wil, dan moet ze zelf... Dan mag ik het zelf doen. Oké. Nou ja. Op zich ook wel wat voor te zeggen. Kan ze ermee leven? Ja, op zich wel. Oké. Hey, en vanavond een feestje dus. Dat wel, ja. Waar is het te doen? Gewoon eethoes. Oké. Niet heel groot, maar... Dat maakt niet goed. Er hoeven niet veel mensen te komen, Nee. als er maar de goede mensen de komen. belangrijke mensen. Juist. En wie is dat zoal? Hij is een vriendengroep Ja, of zo? gewoon mijn vriendje van de dorp. En dan tot in de late uurtjes. Dat denk ik wel, ja. Dat denk ik wel. Met hoeveel man ziet je? Ik denk dat er toch wel 20, 24 komen. Oké. Heb je de buren ingeseind? Nog niet. Mag nog even door. Hey, wat ga je ze doen hier nog? Leraar aardrijkskunde. De wils voor de klas komt staan. Ja. Wie vet is dat? Want er is een enorm lerarentekort. En dan wil sticht leraar leren. Ja, klopt, ja.
Is aardrijkskunde dan ook... Ik neem aan dat aardrijkskunde in die examenpakket zit. Ja. Oké. Wat had je ervoor op die eindlees? 7 volgens mij. Oké. En waarom aardrijkskunde? Waarom wil ze aardrijkskunde Ja, gaan? dat ligt me gewoon goed. Ja, ik vind dat wel gewoon leuk of zo. Ja, dat eigenlijk. Ik ken een aardrijkskunde leraar. Top kerel. Dus ja, ik wens je heel veel succes erin. Maar de worst dan van leerling uiteindelijk leraar, hè? Ja, klopt. Klopt. Dus dan moest ze wel, denk ze dat ze die vertaalslag kent maken? Ja, dat moet wel goed komen, ja. Wat voor een leraar denkt ze dat sticht beurs straks? Geen idee. Niet een ouderwets in elk geval. Oké, en wat is ouderwets? Niet te veel op papier. Ik denk veel ook gewoon digitaal doen. En nu is er best wel veel nog op papier. Ja, dek wel. Oké. En ouderwets, toen zich dat zei, doe ik bij mezelf van... Dat is dan ook van, ik ben de leraar, ik weet alles, Ja, jullie en ook moeten hier- luisteren en alles wat ik zeg Ja. is waar. Contact met de wicht, dat moet ook goed zijn. Ja. En als ik dit zo zie, vanaf het moment dat ik dit zoog, heeft ze eigenlijk continu de smile op die gezicht. Best ik immers die ook wel humor belangrijk vindt dan. Ja, op zich wel. Het moet wel gezellig zijn in de Het klas. moet wel gezellig zijn, anders weet je helemaal niks. Kijk. Hey, nou zitten we in, hoe zeg je het, Altwierterij? Gewoon in de hei. In de hei? In de hei. Oké. Het is een hele maffen hoek eigenlijk, hè? Want ja, er is wel even een fietsen voordat ze bijvoorbeeld in Wiert is. Oh, valt nog wel mee. Keterke. Tegen 20 minuten, dan zie je dat wel. Maar het is altijd, wel ja, gaan ze ingesloten ook door de Belgen. Wat is hier voor mensen van die leeftijd te doen in het dorp? Ja, niet heel veel op het moment. Eigenlijk alleen bij de voetbalclub. De voetbals? Ja, Oké. 18, dus zit ze al bij, ja gewoon bij de senioren. zit ze in het Iers? Ja, ja tweede is dat. Oh. Het Iers is eigenlijk het tweede, wie kent dat dan? Ja, er is van een andere club in Wiert was failliet gegaan en die zijn erbij gekomen. Oké. Oh, Dus zo is het meer. Die zijn eigenlijk ja, die zijn net uit de hei, zeg maar. Wij zijn het enige team echt van uit de hei. oké. Maar dan speelt ze eigenlijk formeel als het tweede elftal? Ja, op papier zijn we tweede. En die importjongens die zien dan het eerste? Ja, eigenlijk wel. Zien die ook beter? Ja, dat wel, ja. Oké. Dat wel. Oké. Dus daar kent ze mee leven? Ja, we kunnen er niet van winnen in elk geval. Want dan speelt G op de zondag, neem ik aan. Ja. Speelt G wat eerder? Nee, hun hebben gewoon uitwedstrijd als we weer toe zijn. Oké. Dus dan speelt G ook zo rond 2:30 of zo? Nee, we spelen altijd om 11 uur. Ja, zus hè? Ja, dat zien die tien van... Van de senioren. Goddomme, ken ze ook nog niet uitslopen op de zondag? Giet altijd wel. Oké. En daar is dan altijd de derde helft in de kantine Dat wel, ja. nog. Ja, is tijd nog... wie is er van de gemotoriseerde? Is dat ook pap? Dat is ook van Paul. Oké. Wat heeft dat? daar heeft het op leuke druk, hobby's. Hey, en die zus Maud, is dat zus of zusje? Zusje. Zusje. Wat doet die? Die deed nou MBO. Op dezelfde school als wat gezeten is? Nee. Die zit in Wiert. Oké. Want dit ging ze in Wiert naar school? Ja, dit jaar in Remeen. Oké. Vorig jaar in Wiert. Dus die vakken is ze in Ja, Remmen dat kost gedaan. hij niet, hé. Dat kost alleen maar door. En wat worden die slechte vakken? Biologie en scheikunde. Ah ja. Ja, ik herken het. Roy, dan zitten we een beetje hetzelfde in elkaar. Die exacte vakken zoals wiskunde en economie en biologie en scheikunde en zo, dat is aan dicht niet zozeer niet echt besteed. Ja. Maar Aardrijkskunde. dit jaar op zich wel, dus ik weet het niet. Wat heeft ze anders gedaan? Ik niet echt wat. Heeft ze nog B-les gehad of zo? Nee, dat niet. Oké. Nog dreigementen van pap als ze dit jaar niet straks dan... dat wel. Ja? Ja, dan moest ik toe zitten. En als deze zoiets zit, dan meent hij dat ook? Ja, dat denk ik dan weer niet. Nee? Want op zich is het hier in Hotel Papa nog goed toeven. Ik heb het hier prima, joh. Moet Kijk. niet klagen. Die lerarenopleiding, waar is die? In Sittard.
Kent ze dat dagelijks op en neer Misschien doen? een half uur met de trein. Oké, Dus dat is prima. van Oud-Wiert. Oh, dat is goed te doen. En een uurtje ben ik toch wel. Oké, dus dan ga je niet op kamers. Nee, dat niet. Al een leuke vriendin in zicht? Of, Nee. nee? In ieder geval niet hier in het dorp. Nee, helemaal niet. Want wat dat betreft, ga je dan nu aan een nieuwe opleiding beginnen. Dus de wet nooit wat door allemaal rondlopen. Dat is hoor ja. Ga ik eerst maar eens lekker genieten. Want wanneer begint ze in Sittard? Ja, na de vakantie. Suze, kijk. Nou, eerst vakantie. Gies nog weg? Ja, waarschijnlijk wel. Mijn papa moet nog steeds boeken. Eerst maar eens feest vieren. Hey, bedankt jong en maak er wat moois van.